Pier en Marieke's jonggezoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boeten door. Binnen krijgt week als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, heel speciaal. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Viskje. Pier had op zijn jiddy een angel kregen. Een angel met alles erop en eraan. Als Marieke de orendags bij hem komt, had Pier maar één doel. Hé Marieke, kies mij te visken Maar die naar je angel? Ja, leuk. We hebben zinnen. naar de vijver in het parkje. Oké, zit ik het even in uw mem. Ja, dan zie je ik intussen een paar wierms. Pier had al gauw een paar dikke wierms in een bakje. En dan rent de keuken in. Mem, mij ik wel een amer mee, hè? Een amer? Waarvoor dat? Voor de visk. Wij gaan naar de vijver te visken. Oh ja, dat is goed, jongen. Pas je hem wel goed op bij het water. Ja, jeer. Dus wij eten jong visk? Ja, er zit een soort vis in de vijver. Misschien had ik wel een amer vol. Maar dan kreeg het Marieke echt wel wat mij naar huis. Even later staan Pier en Marieke al bij de vijver. Ze hebben een mooi plakje voelen, bij een paleruit. Hier zit de meeste visk. Hoe is dat? Gewoon, dat is zo. Dat weet ik. Hast du wel eens weer visken? Jawel, een keer muisheid. Wist je hoe het mat? Gewoon een wierm onder heek. En dan maar wacht je, want als biet hast. Een vierm onder heek? Hoe bedoelst? Nou, gewoon. Hingen ze wierm onder heek en dan gooien ze hem in het water. Maar hoe hing het zo weer onder heek? Nou, stek die heek in die wierm en Stekken? ja, hoe was dat oostwaan? Maar waar stekst hem dan? Gewoon, vaar in de wierm. In zijn kop? Stekst hem gewoon in de kop? En wierm had geen kop. Oh nee, hij kroept toch vooruit? En hij had een bek. Maar geen eigen. Nee, maar wel een kop. Voor zelfs had het beest een kop. Hij kan toch zeker denken? Denken? Wat denkst du dat een wierm denkt? Hij denkt even net, ha, fijn, ik krijg een heek in de kop. Pier had intussen het snoer vorm in de gaslijn. Hij kreeg het de heek in de ene hoorn en met de andere hoorn pakte er een wierm uit het bakje. De wierm kronkelde om zijn vingers hidden. Zie nou, hij wordt al bang. Zet dan maar even de andere kant op. Ik vind het net leuk, Pier. Hast hem er al aan? Ik ken het heksen. Wat zou dat wierm nou denken? Misschien piepen te wel als hem stekst. Piepje? Hast du wel eens een wierm piep in je hert? Nee, maar ik ga echt nog nooit een wierm zien en ik zou het echt niet kennen. Marieke, Ja, wat dit er? ik leeuw... Wat er? Ik leeuw, ik dwaar het net meer. Als ze aan het eind van de middag thuis komen, stiet Mem in de keuken te bakken. Nou, hoe liggen het maar de vangst? Niet. Waar heel nog geen biet hoorn. Oh, dat is nou spietig. Maar dat hindert niet, ja. Zo, ik heb hier tussen even naar de visboer geweest, want ik was al bang dat we gewoon een amer vol net genoeg gaan zoen. Hé, hebben we azen toch nog een lekker meeltje vis.